auto, dat maakt al een heel verschil. Vertel man toe. Wat een feest is het om naar Grease te gaan. Gewoon heel die zaal gaat mee en het is alleen maar leuk. Ik zei tegen de cast voordat we begonnen, welkom bij mij thuis. Het is zo leuk materiaal, de muziek, het publiek is altijd mee, dus het is ook een feestje om te doen. Het publiek was helemaal los en met veel gelachen, er werd veel geklapt. Mensen worden vrolijk en gaan er met opa's en oma's en kinderen en kleinkinderen naartoe. Echt fantastisch. Heel goed geregisseerd, mooi decor, alles klopte. Je moet de buitenkant spuiten met overal een felle kleur. Weer echte leren stoelen. Ja, Grease Lightning vind ik bijvoorbeeld wel een heerlijk nummer. Dat is zo goed gechoreografeerd en Jonathan zingt dat zo goed weg. Die finale op het einde, ja, toen kwam alles los. Ja, dan kun je gewoon echt ieder nummer meezingen, ja. Als je een goede avond uit wil voor het hele gezin met alle bekende hits en lekker wil meezwingen, dan moet je vooral naar Grease komen. Want als het weg is, heb je het gemist. Seksmagneet, dat Grease Lightning. Je gaat sowieso met een grote lach weg op je gezicht. Het is ook geld sowieso weerd en we konden er echt een feestje van maken. Giegelt van de tof springen, het is fantastisch. Leuk avondje uit, dat krijg je bij Grease en daarom moet je van die bank afkomen en kaartjes kopen. En als je niet naar Maastricht kan komen, ga naar Heerlen, ga naar Venlo, want daar staan ze in september.